Klassieke zangers hebben vaak te kampen met stress. De workshop Zen en Zang wil zangers leren door middel van yoga, meditatie en oefeningen ontspannender op het podium te staan. Jacqueline Oskamp ontmoet enkele deelnemers, maar eerst spreekt ze met Zen-instructeur Mark Brookhuis en met regisseuse Elsina de Jong. Zen en zang, het allitereert mooi, maar wat is het verband? Zang zou je een van de vormen kunnen noemen waar je zen ook tot uitdrukking kunt brengen. Ik organiseer redelijk veel cursussen, zen en boogschieten, zen en clownerie. Zen en zang vind ik eigenlijk een variant daarvan. In de ochtend leg je bodem met zen, dus echt de Japanse zen-methode. Heart Sutra, meditatie. En in de middag probeer je daar een vorm voor te vinden in de zang. Ja, ik ben zelf pas 1,5 jaar geleden met zen begonnen. Dus met mediteren begonnen. En al heel snel dacht ik van ja, dit is echt iets waar zangers iets aan kunnen hebben. Aan binnen een strak stramien, want dat is eigenlijk klassieke zang, is hetzelfde als binnen een strak stramien van het mediteren en de rituelen van de zen, toch iets van een eigen stem of een eigenheid te laten horen. Hoe doe je dat? En hoe ben je, dat is dan het tweede belangrijke onderdeel van de cursus, hoe ben je op het moment van een concert of een auditie, hoe ga je om met spanning, hoe ben je er echt? Hoe heb je de aanwezigheid die je ook als je mediteert, of wat zen is, als het ware een openheid naar de wereld, dus ontvankelijk zijn, zonder dat je jezelf kwijtraakt. Hoe kan je dat mensen leren? Dat was jouw gedachte, maar met wat voor problemen komen die zangers als ze aan de workshop meedoen? Vooral denk ik dat ze met ontzettend veel andere dingen bezig zijn dan alleen staan zingen. Met heel veel gedachten, heel veel oordelen, heel veel over hoe het zou moeten zijn en wat het niet is. En natuurlijk hoe meer je daarmee in conflict komt op het moment dat je echt staat te zingen, hoe minder je echt staat te zingen. Dus het gaat om het in het moment zijn. Ja, dat is natuurlijk wel de mooie kernzin. Hè? Perfectionisme is wel echt het item waar bijna alle klassieke zangers mee zitten. En wat Elsina net zegt, heel erg met techniek bezig. Heel erg naar hoe iets zou moeten klinken. Terwijl wat wij juist proberen is om je eigen kleur te laten zien. Zen gaat wat mij betreft ook erg over het laten zien van je eigen kleur, van je eigenheid. Dus wij zijn dus niet bezig met hoe iets zou moeten zijn. Maar kijk eens of je iets kunt laten zijn middels jouw persoon, middels jouw kleur. Maar perfectionisme is natuurlijk wel een eis die gesteld wordt in de concertpraktijk. Nou, ik weet niet of het een eis is of dat ze dat zichzelf opleggen. Maar dat is ook wel een kritiek die ik heb in ieder geval erg op conservatoria. En het klinkt misschien wat hard, maar ik heb het gevoel dat in die opleiding lijkt het wel alsof je mensen klein maakt in plaats van groot maakt. Mensen zijn heel erg bezig en ze worden continu afgestraft hoe iets zou moeten zijn. Een pianist zeg maar die nog geen 3-4 noten gespeeld heeft en alweer opnieuw mag beginnen en weer opnieuw mag beginnen. En ik krijg soms de indruk dat mensen een beetje daardoor worden lam geslagen. Dat ze juist heel erg in een soort keurslijf gaan zitten. Zichzelf juist heel klein maken in plaats van groot en breder. En daar zijn we eigenlijk weer opnieuw mee bezig om mensen vooral uit dat perfectionisme, uit dat denken. En kijk eens of je bij jezelf kunt beginnen. En vooral probeert hier en nu te zijn. Maar dan wel met alles wat je hebt. Maar nou zeg jij groot en breed, maar in zen is toch ook het idee van je ego kwijtraken? Nou, dat is ook een onderwerp wat hier ook wel aan bod komt. Perfectionisme kun je denk ik ook wel een vorm van een ego-ding noemen. En daar hebben we het hier zeker over. Kijk eens of je bijvoorbeeld op dat podium kunt gaan staan zonder dat je denkt dat je iets moet zijn. We hebben het ook wel eens over wees een niemand.
Dat hebben we het toevallig vanochtend over gehad. En dat lijkt nu langzamerhand ook wel door te dringen van... je kunt ook op een andere manier zijn zonder alles wat je denkt mee te moeten nemen. En de kunst is inderdaad om soms gewoon te zijn zonder dat je denkt dat je iets moet zijn. Zie, zo, pa, pa, ka, fa, nee, wa, be, Esther Huisman, sopraan. De combinatie zen en zang spreekt me heel erg aan. Dus ik was heel benieuwd hoe dat zou werken. Maar is het zo dat jij in het zingen fysiek tegen een grens aanloopt? Of iets wat je wil oplossen? Fysiek? Nou, ik heb wel auditieangst, zoals veel zangers. En daar probeer je van alles aan te doen. Het draagt ook verder. Het gaat ook wel een beetje over hoe je in je hele leven functioneert. Niet alleen in het zingen. Het staat ook niet los van elkaar natuurlijk. Ik heb ook eerder zen gedaan, al toen ik eigenlijk nog heel jong was. En nu merk ik dat het dus ook heel goed uitpakt. Ja, dat had ik ook wel verwacht. Ik dacht van, dat is een hele goede combinatie. En wat pakt er goed uit? Wat me het meest opviel toen we gingen zitten voor de eerste keer, dat ik dacht sowieso de herkenning had van wat ik eerder gedaan had. Ik dacht van, zo was het. En ook dat de houding ontzettend overeenkomt met de, meest geliefde houding, of de beste houding die je bij het zingen eigenlijk ook moet hebben. Dus die hele rechte rug en de kin die je bij je houdt. Plus de aanwezigheid in het nu, wat in het zingen ook het allerbeste is. En vooral bij audities dan weer, dat je je niet laat afleiden door allerlei toestanden, alles wat er in je hoofd gebeurt, maar dat je gewoon doet wat je doet. Dat klopt heel goed, dat doe je in zen en dat zou in het zingen ook de ideale situatie zijn. Dus eigenlijk is dat een hele goede oefening. Niet alleen als zingend mens, maar ook als mens. Dus ja, zangers zeggen natuurlijk vaak, ik ben mijn instrument, omdat dat natuurlijk je stem is, je keel. Ja. Dus dat is ook niet zo makkelijk te scheiden misschien. Nee, het is lastig te scheiden. Maar ik ben ook nog moeder en je hebt ook gewoon je leven thuis. En ja, dan worden er wel andere dingen van je verwacht, van je fysiek, maar ook van je concentratie dan als je gaat zingen. Dus dat zijn wel twee verschillende dingen. Maar het is mooi om daar juist een link in te leggen ook, tegelijk. En voor jou is dus de belangrijkste associatie van er helemaal zijn op het podium? Ja, minder in je hoofd. Minder je druk maken, je ego uitzetten eigenlijk. Iets minder druk maken over wat men... Daar gaat het eigenlijk niet om. En dat kan veel natuurlijker worden, denk ik. Dat je inderdaad in het hier en nu, zonder dat hoofd wat er telkens tussen zit, gewoon doet wat je doet. Doe de muziek. Heb je een druk hoofd? Ik heb een heel druk hoofd, ja, te druk. Helaas. Ja, dus daar wil ik heel graag. En ik heb dus heel grappig, want we hebben huiswerk gekregen, elke dag zitten. En dat heb ik ook braaf gedaan en met veel plezier ook, moet ik zeggen. En ik heb gewoon echt in 2 weken, resultaat. Dat verwacht ik eigenlijk niet. Maar ik heb echt veel meer rust gekregen. En een auditie gehad vorige week waar ik zelf het gevoel bij had, dat ging eigenlijk een stuk beter. Is dit nou een aanleiding om weer door te gaan met zen? Of? Zeker, absoluut. Ja, ik heb echt besloten, dit is gewoon heel goed voor mij. Los van het zingen ook, want ik vind het eigenlijk belangrijker dat ik gewoon in mezelf wat meer rust krijg. Ik denk dat dat ook over de hele linie wel werkzaam wordt. En ik ga gewoon in de buurt van mijn huis een groepje zoeken om wekelijks mee te zitten. En thuis gewoon dagelijks. Altijd is kort jouw muziek, midden in de week, maar zondags niet. Zondags gaat zij naar de kerk, met een boek vol zilverwerk. Altijd is kort jouw muziek, midden in de week, maar zondags Matthijs Frankena. En wat voor stemtype heb jij? Tenor. Ik zing onder andere in het Bachkoor Holland. En binnenkort weer de Matthäus.
zo af en toe solistisch ook. En wat is nou voor jou de aanleiding om aan deze workshop mee te doen? Nou, een van de dingen waar veel aandacht aan besteed wordt is de stress die wij als zangers onszelf aandoen in situaties als audities, concerten en dergelijke. Ik ben ook op zoek naar methoden om daar beter mee om te leren gaan. Omdat als ik dat niet doe, dan verknal ik het iedere keer weer voor mezelf. Op het moment dat ik het idee heb van nou moet dit moet het gaan worden, want anders heb ik niks. Dan begin ik mezelf enorm op te jagen. En denk na een poosje eigenlijk gewoon helemaal niet meer na over wat ik aan het doen ben. Dat leidt er dan toe dat ik wat ik moet zingen eigenlijk alleen maar af sta te raffelen. En achteraf een slecht gevoel heb over mezelf. Dat ik mezelf zo heb laten pakken door mezelf. En dat ik weer ten overstaan van andere mensen niet heb kunnen laten zien wat ik wel kan. Dat is heel onbevredigend. Ja, precies. En dat leidt er dan ook op termijn toe dat ik het niet eens meer aandurf. En zo, dat soort dingen. En daar moet ik overheen zien te komen. En nou wordt in deze workshop zen in de strijd geworpen. Heb je het gevoel dat dat jou iets oplevert? Ja, als ik mijzelf zover kan krijgen dat ik me er ook aan houd. Het is het aanleren van een gewoonte. Maar ik denk dat als ik erin slaag om meer bewust te zijn van mezelf in het dagelijks leven, dat ik daar in stressvollere situaties ook op terug kan vallen. Dat ik dan beter in staat ben om mezelf even geestelijk in mijn nekvel te pakken en te zeggen, oh, je gaat weer die kant op. Even een stapje terug en even kijken naar wat je aan het doen bent. Want in momenten dat jij het moeilijk hebt, heb je dan last van te veel gedachten tegelijkertijd? Of dat je jezelf een beetje kwijtraakt? Ja, ik denk meer het laatste. Dat ik het gevoel heb dat ik in een soort tunnel sta met alleen nog maar één ding voor ogen. Dat is zo snel mogelijk naar het andere uiteinde zien te komen. En dan ga je raffelen. En dan ga je raffelen, ja. Ja, goed, dat is tunnelvisie in optima forma eigenlijk. Dan is het een soort van overlevingsinstinct. Proberen er zo snel mogelijk doorheen komen. En dan achteraf realiseer ik me pas wat er eigenlijk gebeurd is en wat er vooral niet gebeurd is. Eigenlijk denk je wegwezen hier. Ja, precies. En dat is een reactie die niet nodig is. Die niemand vreugde brengt, mij niet, terwijl ik daar sta te zingen. En niet het publiek, of dat nou een auditiecommissie is of betalend publiek die gewoon een leuk concert willen hebben. En is dit nou voor jou ook aanleiding om je verder in boeddhisme of in zen te verdiepen? Of zie je het puur als een instrument om zelf over een barrière heen te komen? Ik vind dat nog niet zo makkelijk. Mijn ouders die doen ook al een tijd aan boeddhisme, meditatie, de Shambhala variant. En ik heb me er eigenlijk lange tijd een beetje buiten gehouden. Ik zie het op dit moment als een stap op een weg waarvan ik nog niet precies weet waar die naartoe leidt. Ik wijs het niet af, maar ik ben gewoon bezig met te kijken in hoeverre ik dat in kan bouwen in mijn leven. En is het nou zo dat je door je ouders een beetje weerstand ertegen hebt? Mijn ouders zijn al lang op zoek geweest. Hebben daar in hun leven vele wegen bewandeld. En ik merk wel dat ik daar een zekere scepsis aan over heb gehouden. Aan mijn lijf geen Polonaise. Maar goed, ondertussen denk ik dat ik ook oud genoeg ben om gewoon eens te gaan kijken wat voor mijzelf werkt. En me daarbij misschien niet meer te laten leiden door wat ik denk dat er in het verleden allemaal niet zo leuk is gelopen of zo. Ja, in hoeverre dat dan echt helemaal de zen-boeddhistische kant op gaat, dat valt te bezien. Maar ja goed, aan de andere kant, 6 maanden geleden had ik ook niet gedacht dat ik nu dit zou doen. Dus er kan nog van alles gebeuren.